zit ook in het team van Poetry Slam. Ik dacht dat we de schoonmaakster was. Zodat het goed duidelijk is. Anna heeft hier net gestaan. En Edwin heeft al het feedback al genoteerd. Het feedback krijg je pas te horen als iedereen geweest is. Yes? Ja. Oké, dan gaan we de volgende naar voren halen. Joris. Joris Brussel. Ja, applaus. Nou, wat ik al zei, het niveau is vrij hoog. Want we hebben hier naast ons een stadsdichter. En niet zomaar een stadsdichter. Een stadsdichter die zojuist afscheid heeft genomen van de ene stad. En momenteel nog stadsdichter is van twee andere steden. Klopt dat nog? Soort van bijna. Soort van, kun je toelichten? Ik was stadsdichter van Velsen, van de gemeente Velsen. Ja. Ik was het daarna van Beverwijk. Ik was het daarna van Alkmaar. En ik ben 3 weken geleden afgezwaaid naar Alkmaar. En nu zoek ik een nieuwe stad. Dus, Je gaat gewoon alle steden langs. Ja, ik heb gehoord dat Rotterdam wel een aardige stad is. Dus ik dacht, laten we daar eens heen gaan. Nato. Ja, nou geloof ik, de competitie hier in Rotterdam is hoog. Dus, Ja, dat is vanavond wel weer duidelijk. Ja, dus ik wens jou super veel succes. Veel plezier vooral. Ja, dankjewel. En je tijd gaat in op het moment dat je het publiek toespreekt. Ja, goedenavond Rotterdam en alle duizenden mensen thuis. Mijn eerste gedicht gaat over mijn beste vriend. En die heb ik al sinds groep 1 van de basisschool. En we hoorden wel eens wat over hem toen wij net vriendjes waren. Maar we wisten niet zo goed wat het betekende. En dat weten we eigenlijk nog steeds niet. En daar gaat mijn gedicht over. Het gedicht heet Henkie. Henkie die was volgens onze juf gewoon anders gebouwd dan wij. Daarom deed hij van die domme dingen. Zoals stiekem op stoepkrijtjes knarsen en stoute woorden over het schoolplein schreeuwen. Terwijl alle juffen en meesters het konden horen. Weet je nog die Henkie? God, wat was die gek. Gekke Henkie heet nu Gekke Henk. En op bloedloze dagen, als het helemaal windstil is, plakt hij met een prikstift meeuwen terug de hemel in. En hij fluistert ze verzonnen woorden toe, waar alleen hij de betekenis van kent. De rest van onze klas doet nu van die domme dingen, zoals ons zorgen baren over ons pensioen en werken aan later, terwijl we uit frustratie op snoepkrijtjes knarsen en stoute woorden over het schoolplein schreeuwen tegen onze ex-vrouwen. Terwijl alle juffen en meesters het kunnen horen. Weet jij nog die Henkie? God, wat zijn wij gek. En dan, ik ben lekker aan het trillen trouwens. Dan mijn tweede gedicht. Het gaat over mijn hamster. Ik was 4 toen ik een hamster kreeg. En het was echt mijn compaan. Het was echt fantastisch. We waren onafscheidelijk tot op een dag mijn hamster kwijt was. Overal gezocht. Nergens kunnen vinden. Mijn ouders zeiden dat hij op vakantie was. Ik heb gewacht, ik heb een jaar gewacht, een paar jaar gewacht. En uiteindelijk liet ik het maar een beetje gaan. Ik ging de puberteit in, ik werd ouder. En toen ik op mezelf woonde, vroeg mijn vader op een dag: "We zijn allemaal het huis uit, ik heb de ruimte voor mezelf met je moeder. Wil je mij helpen in de tuin een zwembad te gaan graven?" En nu weet ik waar hamsters op vakantie gaan. En daarover gaat dit gedicht, Laatste Wens. Wij liepen om en om een dodenmars, over dwars, over een grafheuvel waaronder mijn overleden hamster lag. We zeurden niet, maar zeker wel, onze jongens blazen leeg, terwijl de hele wereld innig zweeg. Onze kragen propten we vol met zijn wintervacht, net op tijd voordat de storm begon. We knaagden aan de wolken om te weten hoeveel zijn versleten ziel nodig had om te verwaaien. Wij liepen om en om een dodenmas. En naarmate de tijd verstreek werd het blauw in onze ogen bleek, terwijl de honger onze magen vulde. Het opwachten duurde, we waren inmiddels wel overbeen, toen er eindelijk magere heid verscheen. We liepen onze laatste dodenmas
En hebben toen zijn grijns geveild, want dat had Hammy vastgewild. Dank jullie wel. Beetje funk, beetje spiritual. Ik vind het wel lekker.